Ik ben naar Kruispunt Vrijheid geweest met een brugklas. Dat zijn leerlingen 12, 13, 14 jaar. En het mooie daaraan is dat leerlingen op hun eigen wijze, op hun eigen tempo door die tentoonstelling heen kunnen lopen. Ze krijgen allerlei interactieve opdrachten. De kinderen kunnen dingen ervaren. Het is niet alleen maar dat ze dingen moeten lezen, maar ze zijn zelf actief bezig en ontdekken wat ze allemaal kunnen doen en hoe vooroordelen in elkaar zitten. En uiteindelijk, en dat zie je wel heel mooi, is dat leerlingen inzicht krijgen in hun eigen denken, in hun eigen opvattingen. De Jodenster, dat gaat ook een beetje over de oorlog, hoe discriminerend het was. En daar bedoelden ze eigenlijk ook mee van dat het nu ons veel beter afgaat en dat er nu veel meer democratie is en veel meer vrijheid en zo. Nou, er valt veel te ontdekken over burgerschap, over vrijheid, over discriminatie, over dictatuur, over wie ben je zelf. Want je moet eerst weten wie ben je zelf voordat je de ander goed leert kennen en daarvoor open kunt staan. En dat element komt ook in de tentoonstelling heel goed tot uiting. Ik heb er nu heel veel aan gehad dat ik zie dat ik ook zelf niet wil dat er nu nog oorlog komt. Dat ik ook zelf wel met het nieuws mee wil gaan om ook te kunnen zien wat er gebeurt. Het mooie is dat je ook nadat je daar bent geweest, dat je nog altijd lesmateriaal kunt downloaden, die je dus in de lessen kunt gebruiken. Ik weet zeker dat het doorwerkt in de lessen daarna. In respect naar elkaar toe of in een klassenvergadering waar leerlingen zelf items mogen inbrengen van waar willen we het over hebben. Maar ook, we gaan nu een spelletje spelen op de speelplaats en wie mag de partijen kiezen en wie niet en hoe doe je dat dan? Het zijn maatschappelijke thema's. Kinderen komen in deze buurt met verschillende culturen in aanraking. Wij hebben 2 statushouders in de klas. En dat kinderen dan zeggen, goh, ze hebben alles opgegeven, maar het zijn de meest dankbare kinderen. En als dat mede door zo'n tentoonstelling, zo'n bewustwording bij kinderen teweeg brengt, is dat alleen maar heel erg mooi. Je zit samen in een soort leefomgeving op school. Je leert niet met elkaar alleen, je leeft ook met elkaar. En als je dat met elkaar kunt versterken, dan is dat alleen maar heel erg mooi. Dat de oogkleppen, als ze die al hebben, dat die in ieder geval wat wijer open worden gezet.